Breda Nu. Je weet het meteen. We staan nu in het heiligdom van Eddy Maandens. En wie is Eddy Maandens? Eddy Maandens is een Bredanaar, een ras-echte Bredanaar. En hij verzamelt alles wat met Breda te maken heeft. Vanaf welke leeftijd ben je begonnen eigenlijk met deze verzamelvoeding? Nou, toen zat ik in de vijfde klas, ik denk een jaar of tien. Ik woonde in de Leuvenenstraat, ik zat in de Sint-Jaanstraat op school, maar ik kwam over de markt naar huis. En als ik een dubbeltje over had, ging ik altijd even naar het museum. Zijn er veel mensen die hier komen kijken naar jouw verzameling? Ik heb regelmatig mensen op bezoek. Het is wel heel erg leuk. En vooral mensen die geïnteresseerd zijn, ben ik altijd blij dat die even komen. Ik denk dat ik heb het opgeslagen. Ik denk dat er al meer dan 100 mensen geweest zijn die zomaar even komen kijken. Dan tel ik echt de bekenden die regelmatig binnenkomen, die tel ik dan niet mee natuurlijk. Nee. Het is echt alleen maar onbekenden die geïnteresseerd zijn in spullen van Breda. Is er nog een favoriete artikel waar jij zegt, nou daar ben ik trots op dat ik dat in huis heb? Ik heb wel een paar dingen die ik leuk vind. Van mijn vader bijvoorbeeld, van die labeltjes die vroeger in jassen gedaan werden. En dat vond ik dan wel leuk om dat weer terug te vinden. En verder zijn er bepaalde dingen die ik sowieso leuk vind. Alle boekjes van 1905, 1928, dat de koningin op bezoek kwam in Breda, vind ik ook wel leuke dingen. Natuurlijk artikelen van Edna, Quadna, Quadra, Hero, noem maar op. Dit kamertje, dat is jouw domein. Maar je wilt natuurlijk uitbreiden, maar dat kan niet. Dat kan niet. Dat kan en waarom niet? Ten eerste heb ik geen geld. Ik ben een echte verzamelaar, want als ik geld had, dan had ik misschien nog wel 20 keer zoveel. Maar ik ben echt een verzamelaar. Ik moet het echt bij elkaar, om even Breda's te zeggen, bij elkaar scharrelen. Ik zie hier een boekenkast en je hebt natuurlijk erg veel van de KMA. Ja. Vertel eens. Ja, hier staan allemaal boeken van de KMA. Ja, het is ook echt Bredaans natuurlijk. Het zit er al meer dan 180 jaar, dus het is toch wel belangrijk om van die soort dingen te hebben. Maar ook van het Begijnhof en zo, want dat Begijnhof, dat trekt ook heel erg natuurlijk. Ja. Plus de Grote Kerk en dat zijn allemaal heel belangrijke dingen om te hebben. Ja, ik heb ik denk ruim 800 boeken en boekjes van Breda, dus ik ken altijd nog meer bij. Dus. Ja. Wat jij ook van veel van papier hebt, het zijn rekeningen van Bredaanse bedrijven. Ja, ja. En ook Bredaanse bedrijven die niet meer bestaan. Die niet meer bestaan, ja. Ja. En ja. Dat, ook vertel jij iets van, hoe ben je daaraan gekomen? Ja, dat is eigenlijk een beetje een vreemd verhaal. Een man die tipte me dat weggegooid zou worden en hij gunde het mij dan toch wel, want het grootste gedeelte van die oude rekeningen ging naar het archief. Maar dit was dubbel en dat wouden ze dan weggooien. Dus ik ben er zo snel mogelijk naartoe te gaan om die voor mij in veiligheid te stellen, zal ik maar zeggen. Ruimtegebrek die je hebt, die heb je een beetje opgevangen door een laptop aan te schaffen. Ja, ja, ja. En waar jij allemaal foto's in, of tenminste
die artikelen die jij fotografeert en ja, digitaliseren, op de laptop zetten. Ja. Ik heb alles zoveel mogelijk aan het digitaliseren en dat is dan ook weer een, iets wat ik heb moeten leren. En het kan niet perfect, maar het staat er in ieder geval allemaal in wat voor mij belangrijk is. Je weet het meteen.